Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Stienstra Wonen en Rabobank. Met Madame Koe, Madame Koe, daar wordt gelachen, wordt gedanst, daar wordt gezongen. Met Madame Koe, Madame Koe, met verlauwen, maar ook zeker met je jongen. Met Madame Koe, Madame Koe, Madame Michu, maak ik klaar wat leuke oren. Begin nu wel vast, toch erin vast. Madame Koe, Madame Koe, Madame Koe. Het is een gekke hoes in de Madame Koer on Tour 2020. Iedereen is over de toeren. De liefde tussen Ronnie en Johnny is ontploef en Netteke heeft de handvol aan een datingbureau. Welkom bij de Madame Koer on Tour 2020. Ja. Meneer De Gruyne, ik huurde voor u een nieuwe afspraak moeten inplannen. Laat meneer De Helle maar even zeggen. Die denkt dat er nog steeds een bokser is. Kom op, Huubke. De ring is nog een keer voor dich. Kom maar met. Ja, als toch geen op me aan durft te komen, kan ik het gebed wel ook doen, hè. De dokter Freud zegt, Huub, je bent op de goede weg terug. Je bent echt op de goede weg terug. Je moest voor je eigen in het centrum van Heerlen een bokschool beginnen. Ik zeg, ving maar eens een leeg pand. Dokter Freud zei tegen me, Huub, als therapie zou het goed zijn als ze versjes gaat maken. Maar ben ik ergens een kotshekel aan heb, dan zit het versjes. Ik heb me toch laten verleiden tot de versje. Ik heb het in de huis geschreven, zou ik het misschien kunnen vergeten. Ik wil met ik afspreken op het moment dat het leuk is. Gaat je allemaal stoor? Is het zwaar kloeten? Dan is het einde van de voorstelling. Het is een ondeugend versje, ik heb het hier ingeschreven. Het is de eerste keer dat ik het vertel, ik ben op van de nerven. Een mespuntje omo tussen navel en proem geeft nachten vol leefde en lakens vol schoen. Wie lang moet ik nog? Oh. Ik ga net weg uit Voerendaal. Ik heb met een buurman naar boete gelopen zetten. Huub zetten, kom ik helpen, kom ik in godsnaam helpen. Mijn schoonmoeder wil het raam springen. Zeg, wat is het probleem? Ja, zet, ik kreeg het raam niet open. Heb je ook een schoonmoeder, meneer? Of je een schoonmoeder hebt? Ja. Ja, ik heb ook een, die is helaas niet zo groot. Ik heb me gezegd dat hij... Ja, mijn schoonmoeder was lelijk, meneer, dat wil je niet weten. Die was als baby zo lelijk, die lag in een couveuse met matglas. Zijn er nog lui die over de Valkenburgerweg zijn gekomen? Ja, ja of nee?
Ja, ik word ook aangehouden door zo'n vent met een lasergun zet. De Huub zit op de Valkenburgerweg en zit 50 kilometer per uur, geen 150. Dus ik met de processenmerker schreef ik dat bonnen, ik moet naar Madame Koer, er zitten 800 man op mij te wachten. Maar net zo'n grote mondman gezet, wat best we eigenlijk van beroep? Ik zeg, nou kan ik zeggen, ik ben eigenlijk arts, gespecialiseerd zit. Ik zeg, wat had je gedacht? Ik zeg, wat is die specialisatie dan? Ik zeg, nou dat klinkt een beetje ondeugend, maar ik ben eigenlijk penisvergroter. Nou zitten, daar ben ik geïnteresseerd. We zitten tot wie groot heb je die al gemaakt? Ik zeg niet of we voor de overheid al gemaakt tot 1,80 meter. Wat moest ze door daarmee zitten? Ik zeg, die zitten op de Valkenburgerweg met een lasergun. Ja man, dan kreeg ik meteen een hekel aan me. Jongen. Is dat hier een hele oog zo? Ja, bij ons het Voerendal is het een complete rage, hè. Zit ze een uur of 6 s'avonds op de broodwoes van de Lidl. Met van die nuttige, vettige saus erover. Komen ze weer rammelen aan de deur, hè. De Hartstichting, de Nierstichting, de Galstichting. Dit komen ze voor Kalknergel. En vorige week komen ze voor de vrijwillige brandweer. Heb ik 2 ummeren water gegeven. Als ik dat geweten had ik mijn vrouw metgenomen. Die had toch nog ergens kunnen zitten. Ja, die was ik op de badkamer ook helemaal aan het opfrissen en in orde aan het maken met van de eyeliner en van de remover. En zijn grote bus haarspray van Wella. Ik zeg, schat, ik zou het ozon gaat. Dan zet ze dat nodig dadelijk met een washandje. Die vind ik geweldig. Echt waar. Echt waar. Schitterend, jongen. Oh. Doet je dan cursussen, mevrouw? Of ga cursussen dood? Ik doe wel cursussen, echt waar. Een paar jaar geleden geschreven voor een macramé-cursus. Hartstikke leuk. Vorig jaar een cursus Franse wien drinken. Cum laude geslaagd. En dit jaar meegeschreven voor een cursus voor de IVN. In de bijencursus. De bijen hebben het moeilijk, hè, mevrouw. Ja, een bijencursus. Vorige week hadden we de eerste les. Zoomen. En morgen hebben we voor de eerste keer sterken, hoor. Daar zit mijn bek op cursus. Ja. Oh, wat wil jij, hè? Je zult ik wel afvragen, wat had het met een bokser te maken? Geen kloten, niks. Maar ik ga je gewoon vertellen hoe ik bokser ben geboren. Ik bij ons in Voerendal op de braderie. Dat is toch het promotieteam van ons Rooms-Katholieke boksen- en inspanningsvereniging. Vergemeen tussen de heuren. Och, ik ken die meertjes wel en met zijn bodywarmer en zijn blonde paarden staat er door de patschherg uit. Zet dat zo op. Heer, mogen wij u lid maken? Ik wist gar niet dat de kloebel kapot wordt. Heerlijk, een geweldige buurt. Yes. Oh. Voor mijn eerste training moest ik nog medisch gekeurd worden door een Duitse dokter. Professor Dr. Alfred Fuchswans. Uit Kletsch-Memmentaal. Bietudderen. Oh, boksen kan voor dich in koorts zitten, dokter. Zeg, is dat dan niet gevaarlijk voor de hersenen? Welke zet er? Ik denk, toen miste ik een bruis. Ik denk, ik kloot. Ik zeg, horen Sie maar, heer dokter, ik heb ook nog Duits bloed. Oh ja, zet ik. Zeg, ja, dat zit aan de bumper. Ja, helaas.
leuk. Ja. Ze hebben een aanstaande trainer, kind ze morgen komen trainen. Ik zeg, dat gaat niet, ik ben mantelzorger. Ik hang de jassen op in het theater. Ja, en ik zorg voor mijn buurman. Ik doe vrijwilligerszorg voor mijn buurman. Dat woont neven mij 99 jaar. Dat al 6 dreigbrieven gehad van de delaar. 99, ja, daar zorg ik voor. Ja, daar zorg ik. Dat is een goede quote. Ik word de buurman, dat woont neven mij. Dan breng ik ze morgen met de boterham. Ik breng dan vanmorgen een Voerendal de boterham. Zit mij dat udder. Poedelnaaks op de Formica keukentafel. Grote, dikke, vette touw om de boek hier. Ik zeg, buurman, best aan doen. Ja, zet de hup, zet. Ik zie het niet meer zitten, ik kom ik ophangen. Ik zeg, ophangen met een touw om de boeken. Die moest ze om de nak her doen. Ja, dat heb ik geprobeerd, maar dan krijg ik ga geen loef meer. Geweldig, ja, en de vergeet dingen, hè, mevrouw. De vergeet, hoe kom ik hier vandaan, mevrouw? Wat bleef? Papo, ze laten alles binnen hier. Ja. Neem in de buurman, de vergeet dingen, dat is heel normaal. 99 jaar dat dat optimaal gefunctioneerd. Nu vergeet de dingen, daar moet niet raar over doen. Dat is gans gewoon. Want vorige week zette nog Huub, zette ik in de citroenen ook fluiten. Dus ik met buurman, wie komt ze mij toch doorbij? Oh, zette, dan heb ik de kanarie goed gepeest. Ja, dat is verschrikkelijk, is toch verschrikkelijk. Is toch niet meer normaal, hè? Het is toch niet normaal? Dat is toch niet normaal, idioterie, ja. Kom, zit een trainer, dan laat hij eens de ring, zie ik. Wist niet dat dat man verloofd wordt. Dan hebben ze een ring met heuk, veer en boven je ook 3 lampen, maar ja, die zou ik pas weer op mijn rug loog. Dan zitten nog een keer maar eens anger voor tegen de zak aanhouden. Ja, dat kost dat man helemaal niet. Maar hoe ze als bokser ook overal aan moest denken, hè, leeft hij. Hoe ze als bokser aan moest... Badderhaar, je zou het er dun van door de broek lopen. Hoe ze overal aan moest letten, hè. De dekking, vuil bewegen, kijken, blijven kijken. Ja, en die 3 deel die huren bijeen. Ja, maar ik heb eens de dekking op zich gedaan. Beter te kunnen kijken. En vlak daarna kon ze mij niet meer bewegen. Maar goed, voor mijn eerste wedstrijd hou ik mijn 2 kinderen metgenomen. Heb je ook kinderen, mevrouw? Heb je kinderen? Wie oud zijn die? Wie oud? Wie bleef? 37, loopt al. Ja, je bent er van 18, dat zit weer. Ik heb een dochter die had er 16 en we liggen te zeiken en te zagen. Pap, ik wil een peert, pap, ik wil een peert. Is het 17 geworden, meteen met een ezel. Dan heb je nog een zoon van 18 en een echte Johnny. Dan kom je 's nachts heen, dat is keurig opgevoed. Dan belt er nog aan de slaapkamerdeur. Ik zeg, en jong, nog iets speciaals metgemaakt vanavond. Je zegt, pap, geweldig. Ik zeg, ja, wat geweldig. Ja, zegt, ik heb voor de eerste keer de liefde bedreven. Ik zeg, jong, dat is toch geweldig. Kom naar ongen, dan eet voor scheden, dan zit voor eens even. Ja, zitten, dat zit ik niet meer. Kan gebeuren, hè. Kan gebeuren. Mijn eerste officiële... Ik word nerveus voor mijn eerste wedstrijd, mevrouw. Nerveus, zeg, hè. In de kleedkamer al, tussen de lauwerkransen. Ik hou het niet meer. Op de ene stond hulde aan de kampioen en op de andere met oprechte deelneming. Ja, ik word nerveus. Ik kost met de bats een flesje bier openmaken. Maar goed, nu komt het zoiets. Mijn eerste officiële wedstrijd met publiek was op woensdag. Gehaktdag. Het was op de open kampioenschappen van Noord-Frankrijk en een klein stukje van België. Mijn tegenstander, ik vergeet het nooit, wie hoort de kerel, non de Dieu, wie hoort je nou? Oh ja, Jean-Marie Ampère. En een voormalige elektrieker. Nou, dat was nog zenuwachtiger als mij. Dat sprong van links naar rechts. Oh, ik had tenminste 10 maal van een dikke kop gehouden. Als ze stil wil blijven staan.
Maar ja, nu sloeg ik hem met de nerven aan, dan komen de lui in het vuur, hè. Begon ze dat te schrijven. Lafaard, lafaard. Ik zeg, en hè? Ja, zegt ik kom achter de scheidsrechter uit. Nou ja, ik denk, met het mot, nou, dat kunnen we op me gaan, hè. Ik denk, dat is een stoot, dan uit de grek op die gezicht. Dus ik zeg tegen de scheidsrechter, houd me temmens even vast. Maar ja, nu moet het hem niet zo goed hebben vastgehouden, want toen ik hem in wou verkopen, hè, holt hij uit. En wat meent hier, mevrouw Ivuren, wat hij uitholde? Wat meent hier wat hij uitholde? Een uppercut. Een uppercut. Ja, en ik hou zo'n ding nog nooit gezien. Maar ja, de trainer houdt me toch nooit laten kijken. Ik word er helemaal lyrisch van, zeg. Ik dacht meteen, ik zie een ster. En vlak daarna sterren stralen overal. Hè. Ik was zeer te neergeslagen. Scheidsrechter de bier begint te tellen. 1, 2, 3, 4, up zo'n gans oud vrouwke achteruit de zaal. Scheidsrechter, bij dan kunt je tellen tot 100. Hij staat voor zijn leven niet op, dan ken ik goed de Arriva-bus. Wie ik na afloop aan de beademing loog, vroeg ik aan mijn trainer. Wie wordt het? Hij zei, dat heb je niks gemist. Du kunt beter de eerste 14 dagen in de fotoalbum kijken in plaats van in de spiegel. Nou, ik kijk de dag erna in de spiegel. Ik denk bij mezelf, jongen, ik ken dich niet, maar ik moet dich scheren. Weet je, toen thuis kwam, heb ik eerst maar eens de handdoek naar binnen gegooid. Kan mijn vrouw ruiken dat ik het ben. Mijn vrouw die heb ik leren kennen op het boksen. Is een Poolse masseuse, Anna. Anabolica. En die had zich de luppelotten oplozen. Ze doet wie een kooikaper. Geweldig hier zo met Dammekoer. Het is toch allemaal geweldig om morgen mee te maken. En vind je het ook leuk, meneer? Vind je het zelf ook leuk? Is dat de vrouw van u? Ik heb je gisteren met een anger gezien, kan dat? Ja? Ja. Gemeenschap van goederen getrouwd, denk ik, ja. Ja. Mevrouw zorgt voor de goederen, denk ik. En meneer voor... Ik ga altijd voor zijn optreden wie dit hier vandaag in dit prachtige theater en heerlijk gewoon heb je ons voeren dan naar de kerk. Het is dat ik de mensen van de Madammekoor ken, maar ik zit met enige tegenzinstemming hier, omdat ik Rooms-Katholiek ben. En nou in de avondmis in de Sint-Laurentius parochie in Voerendaal, een van de mooiste kerken van Limburg, zit op de achterste bank in de jong te roken bij ons in de kerk. De maagd wordt verdorie in het ganse land nergens meer roken, zit dat udder bij ons in de kerk te roken. Ik tik hem op de show als heer dreigt zich om, stuurt hem met glas bier uit te hangen. Even uit de kerk gewoon, ik dan meestal bij de frituren bij ons tegenover, bij Vette Betty. En ik heb me te laten verleiden. Ik geef met name de iets jongere mensen het goede raad dat het leven begint er niet. Maar ik hou nog een ouderwetse Hollandse gullen. Ik ben een hele ouderwetse mensje, een ouderwetse gullen. Nog hier in de jas zitten. Ik gooi met die friettenten, die gokkassen. Je kent dat wel. Zo'n ding. Ik riet eraan met dat ik al 50 gullen verdiend. Ik dan met de broes aan naar mijn vrouw. Ik zeg, schat, dochter geklauwde bontjas aan. Op naar het casino in Valkenburg. Beste mensen hier in het theater. Ik zet het bedrag in, nog in 30 seconden daarna. Achter al 1000 verdiend. Ik zeg tegen mijn vrouw, 500 voor dich, 500 voor mij. En met die voor mij gewoon in zijn linnen op de Rijksweg. Naar de meisjes van plezier. Dan kom ik direct bij een meisje uit Pakistan met hier zo'n zwart plekje. Ik kratst er aan win ik nog een auto. Je moet een beetje geluk hebben in het leven, niet? Een beetje geluk hebben toch. Zijn er nog vragen? Geen vragen meer. Als je dan toch misschien op een vraag zou willen komen van Huub, hoe zou je vanavond het leefste zo eens 20 minuten opgetreden willen hebben? In het Mek in Maastricht voor 3000 toeschouwers en 1500 euro gage. Of hier bij die neigen van het Madammekoer voor 25 gulden en gaat kou shottel. Daar moet je me echt geloven.
En dat meen ik uit de grond van mijn Zuid-Limburgs vastelovensracht. Dat ik toch verrek hier naar het Mek wou gegaan. Oh, wat wil ik? Lekker toch aan mij, lekker. En meneer De Helle? Gewonnen? K.O. Ram K.O. Oké. Oké. Aha, meneer De Helle. Daar zeide jij. Afdeling geriatrie is op zoek naar u. Jij moet gaan fluiten. Gaan douchen. Dat moet je. Douchen, god, Ja. man, god, douchen, verrek, douchen. Och ja, douchen, dat moet ik maar, ja. Oké, kom maar, leg de klei maar op die van mij. Hallo. Wat hebben we hier door bij ons? Ik moet de drankvoorraden aanvullen van de kantine, professor Dr. Foy. Oh, ik dacht even dat ze vuurwerk bij de geit. Vuurwerk? Ja. Ik toch niet, dokter. Vuurwerk nooit. Dag, dokter. Rustig. Ja, Geen ja. paniek. Zet Geen maar paniek. uit. Geen Zet paniek. maar uit. Geen paniek. Geen paniek. Geen paniek. Is klaar, hè? Ja, oké. Herr Orbons, ja, dacht uns weer zu schlau ab zu sein. Ik zeg nog één ding. Als dat in hang van meneer Orbons afgegangen wordt, hij je wel hands-free kunnen bellen. Ja. Na, gooi er maar een eimer Wasser over, Kreewinkel. Zeker, Ja. zeker. En roep ook die Feuerwehr ab, ne? Ik roep de feuerweer op, dokter. Staan die weer voor niks aan de Tür. Staan hier Ja. voor. Ja. Oh, het kan nog leuk worden met zo'n vuurwerkmaniak. Alleen maar gekke, hé. Vals alarm, geen paniek. Alles is onder controle. Oh, Johnny, je bent nog een klant voor dich. Die eens lekker door die onder hand genomen wilt worden. Ja, dat zal kunnen. Je wilt geschoren worden. Geschoren. Ja. Dat willen ze allemaal. Och, mijn exen vond het allemaal zo heerlijk. Ben ik eens lekker diep de nacht om oescheren. Oh, ja. Ja. Zeg, maar had je dan samen die kappers samen? Ja, dat moet ik voorstellen. Ik was meer de coiffeur, createur. En hij was meer het zakelijke brein, zeg maar. Oh, ja, ik snap het. Zeg, maar ik ga me weer eens gaan doen, want anders kom ik geen steekweer natuurlijk. Ik zou zeggen, scheer je weg. Dan kom ik erop. Zo. Als ze mich missen, dann bin ich bissen. Liebe Patienten, vandaag wil ik jullie aan een nieuwe patiënt voorstellen, ja? Uit Volendam. Ah, goed zo. Hebben ze dat gewelzanger van een Jantje Schmidt eigenlijk opgepakt? Goed zo. Hij krijgt er allemaal de kleren. Zo, de paling zo van een Jan Schmidt knalt wel lekker uit die boksen. Over knallen gesproken. Zuster, die daar de vogel. Die daar. Zie eens. Daar. Boom, die
alles. Ja, zet uit. In godsnaam. En roep die feuerweer op. Alles. Nou. Ook die kleine. Nou, wenn der explodiert war. Oh. Klingelingeling, klingelingeling, daar komt de eierman. Dames en heren, mag ik even uw aandacht, mag ik u voorstellen aan een nieuwe bewoner en spelletjesfanaat, Harry Kotter. Ik heb haar voor het eerst ontmoet. Daar beide wat ik kan. Daar beide wat ik kan. Daar beide wat ik kan. Hey, jongens. Wat leuk dat jullie allemaal hier zijn. En dat ik hier gezellig met jullie een spelletje kan komen spelen. Mijn naam is Harry Kotter. Uit Volendam. En ik heb meegenomen de oergezellige Jantje Smit. Bingo molen. Hier, ja. Kijk eens aan. Een lekker bekje. Vrienden, we gaan het vandaag extra gezellig maken. Hier in deze kliniek. En waar ook gezellig jullie familie op bezoek is gekomen. Nou, dat treft. We zeggen dan ook in visserstermen volle bak. Ik heb bij me de bingomolen. En jullie hebben allemaal bij de ingang Carola Smit, een boekje gekregen. En daarin zit de oergezellige bingo kaart. Op de allerlaatste pagina. Zijn er mensen die hem... die hem niet hebben? Dan heb ik hier nog een paar kaarten. Voor het geval dat jullie niet doorhebben. Andelmuren. Hoe het spel werkt. Je hebt een kaart. En daar staan de cijfers op. En die moet je zien in te vullen. Met een molen met ballen. Hier, pak. En. Jezus. Alsjeblieft. U ook, meneer de professor? Nee, is misschien een beetje te veel gevraagd. Hallo, brandharis. Het is zo, eigenlijk moest ik niet hier in de kliniek zijn, want ik ben zo gezond als een vis. Ze hadden mijn broer, moeten sturen, want die heeft de ADHD. Goed. We kunnen natuurlijk niet spelen zonder ballen in de molen. En ik heb er vandaag een paar extra meegenomen. Jammer. Zoals dat in een kliniek gaat, moeten we vandaag spelen met een
beperking. Ik heb er nog wat reserven in de molen zitten. En daar zullen we het mee moeten doen. Hey! Doe rustig. Ik ga langzaam aan de molen draaien en dan wordt het vanzelf gezellig. We hebben een begeleidingsmuziekje, maar dan wordt het meer of minder een beetje Las Vegas. Jazeker. De oerbekende vraag is dan ook, is everybody happy? Goed. Ik heb dit spel bij ons geïntroduceerd in Volendam bij de Oud-Hollandse Pulk de Parel uit de Oesterfeesten. En dat was berengezellig. Hou het boekje bij de hand en we spelen omdat we het iets minder makkelijk hebben voor het bovenste rijtje van bakboord naar stuurboord. Hey! Beerboot! Hey! Nummer 13. Hey! Hey! Ho! Nummer 56. Hey. Ik draai even aan de molen om een lang verhaal kort te maken. Draai ik 2 ballen tegelijk. Bij dit spel heeft bij mij nog nooit iemand achter het net gevist. Nummer 29. En nummer 72. Hey! Visstick! Hey! Wat heerlijk, hè? Zo'n rustgevend spelletje. Nummer 45. Heb ik al verteld waarvoor wij spelen vandaag? Want een spel zonder prijs, daar is geen niks aan. Vandaag ben ik bij de plaatselijke rommelmarkt geweest in Volendam. En daar ben ik gestuurd op een zeer mooie stapel met platen. En natuurlijk van de familie. Hey! Wezen hey! James Last opklompen. En ik denk dat die er vandaag als prijs uitgaat. Ik zie de mensen als stik jaloers kijken naar elkaar. Wie zal deze prachtige prijs winnen? Het leuke van zo'n nostalgische plaat is dat je die nog een keer lekker thuis op de pick-up kan draaien. Hey! Ho! Hey! Nummer 11. Hey! En de allerlaatste bal. Hey! Piertol! Nummer 68. Dat is wel iedereen bijna.
excuseert u mij dat ik gewoon een makkelijke prooi uitzoek vandaag in de zaal. Hey! Ah. Nou, vind hier maar zo'n leuke dame. Al die lampenranden. Hey, hey. Ho. Hey. Hey. Gezien en goed. Ho. Mag ik even? Hier is het plaat. Alsjeblieft. Net een leren rokje. En dan krijg je ook van Harry Kotter een ontzettende lekkere tong knuffel. Ja, wacht. En nu ik toch hier in Limburg, in Limburg ben, het speciaal voor jullie ingestudeerd en bingo in Volendam in oer-Limburgse carnavalsmedley. Die ik voor jullie ga zingen in de motto. Harry, dat ging niet gebeuren. Wat? Best toe gaat, kijk. Vastelovend is hij absoluut verboden. De rottepaling. Maar je wel eens even lekker rustig werden en dan nog fijn als medicijntjes slikken. Dat hadden we niet. Kom maar met. Een meisjes van het promotieteam. Oh, ja, fijn dat je er zit. Vandaag beginnen we met het werven van knappe mannelijke kandidaten. Voor mijn datingbureau met wat mijn smaak is. Hè. Ik zou zeggen, ik kijk zeer zelf ook even rond. Nou. Steven Heug, mevrouw. Nee, dat zou je gewoon niet laten inschrijven bij mij, nee. Nee, met zo'n gezicht komt ze er niet in. Nee, kom even. Zet ik maar gauw even een andere kop op. Daar weet je, ik twijfel even. Wacht op. Wauw. Laat die jas nu maar aan. Ik zeg, ja, jong. Loda. En trek die box maar omhoog. Alsjeblieft. Och god, hebben we alvast geloven in de zaal. Doe die short maar weer goed. Nee, joh. Laat die maar zitten. Zit een andere kop op. Zit een andere kop op. Zit een andere kop op. Wacht, sorry. Doet wat ze wilt. Zeg maar, laat dat liggen. Alsjeblieft, laat dat liggen. Blijf met die hein van mij af. Wat meent ze? Steven Heug? Dat heb je alle vrouwen zo. Oh. Doe wilt schat wat ik echt niet wil. Ik zeg nee, bij ons in Remunt zeggen ze dan. Dat veel te veel spatjes. Zeggen ze dat hier ook? Du hebt heel veel spatjes. En du hebt ook veel spatjes. Du hebt heel veel spatjes. Oh, joh, zit een andere kop op. Joh, zit een andere kop op. Oh, joh, zit een andere kop op.
Oh, wacht. Is dat niet van u? Oh. Oh ja. Ja, ik hoor hem ook niet bij nader inzien. Oh, wacht. Sorry. Du spielst wie ein Sprecher. Du bist echt nicht mein Typ. Und du bist auch nicht mein Typ. Du bist auch nicht mein Typ. Und du bist gar nicht mein Typ. Oh ja, zit in de andere koffer. Oh hier, wie horen dat ze kunnen zakken door de kerels. Oeh ja, zit in de andere koffer. Ik kijk hier nog aan, sorry mevrouw. Laat die nog een opgeklopt worden. Zit in de andere koffer. Verliek op mij. Laat het nog eens tegen me vast. Oeh ja, zit in de andere koffer. Oh ja, zit in de andere koffer. Oh, oeh yeah. Zo. Nee, dat kunt wel werd wat gaat. Het werd wat gaat. Wie denkt, kom ik nog terug, hè, jong. Meneer De Pijper, wie hier bij ons in de kapperszaak aan het werken wordt, toen is er bij jullie de kop een assortiment van kortsluiting ontstaan. Ron, Ja, ja. Nu gaan we proberen om uw hersenen, zeg maar, te resetten. Ron, mag niet, Ron. Het is een niet ongevierlijke behandeling. Kind bij jullie allerlei beelden oproepen. Ron, Ja. mag niet, Ron. Zullen we verder vuur? Starten maar.
schone schienen. De haast mij laten verrekken, geen water meer bij de ween. Het is wie het is, begrijp ze dan niet. Dit is geen deel van mij, dit is geen deel van mij. Dit is geen deel van mij, dit is geen deel van mij. Auw! Pieter! Kijk eens aan. Die is single. Oh, nou, lijkt me op het eerste gezicht een knappe vent. Hij misschien gaat scherper kunnen zien. De foto dan, hè? Nee, maar wacht eens even. Ja, ja. Zo wil ik de kerels wel precies hebben. Zonder schulje, zonder pens. En vooral zonder vrouw. Connect. Hallo? Oh, hallo Jim. Dit is de Netteke from Remun. From datingbureau Netteke Dated. Oh, hello, Netteke. This is Jim from Connecticut. Oh, luckily not from Weert. Weird? Ja, that's another story. No, maakt niet uit. My God, Connecticut. You know, my father was from Enschede. Do you know that, Enschede? I know, but you look great, Netteke. You are the most beautiful woman that I've ever seen in my life. Really? Do you want to marry me? Oh, well, you don't let you eat the cheese from the boterham, hè? No, you go me wel heel erg vlot. A little bit slower, alsjeblieft, Jimmy. Oh, Netteke, I come quick. Oh ja, meer kerels last van wie mij. Maar listen, I want to... Ron? Wat een verrassing. Hello? Yes, hallo. Ron. Tja. No, not Ron. Jim here. Ja. Oh, ja, kijk, dit is het dan, hè. Mijn eigen datingbureau. Wow. Ganse van mezelf. Wauw. Prachtig, Netteke. Ja. Echt prachtig. Dat had geldje kost, wa? Ja, zeker. Maar ja, goed. Du weet het, hè. De geld begeert, plukt er een kaal uit weert. Ja. Die saying. Mijn god. Hast du ook al klanten? Oh ja. Klantje over de ganse wereld. Echt, wie vliegen op de sokkerpot. Hello? Wacht even. Jim, listen. I have to cut the connection now, hè.
I have peoples in the zeek. I'll Skype you back. Bye bye, Jimmy. Bye bye, love. Oh, Mr. Charming. Waar is een klantje? En wie jij er nu met dich? Zeg maar zo wie de man uit Connecticut. Alleen heel weinig Conetti. En enorm veel... Ach, luister, Ronnie. Ah, du en Johnny, je moet gewoon weer eens met een kallen, weet je wel. Een goed gesprek tussen twee vriendinnen, dat kan de loog enorm opkloren. Maar nu moet ze lijn weten dat Johnny nu tegen me... Oh, wacht. Willst du misschien Stop! en de koffie gaan? Stop, wacht. Wacht, los. Ja, nu mag ze. Du bent voor mij gestorven. Oh, gestorven? Johnny, dat hoor ik wel iets met dat scheer met moesgeet. Maar Johnny, kijk eens, ik ben hij, ik bedoel, voor twee. Kijk, du en ik. Het begin, kijk, en je moet wissen, in het verleden, dat begint met het heden. Op wat voor de graafsteen had ze dat geklauwd? Oh. In zijn koekje. Ja, van eigen deeg, joh. Nee, van die Marie-koekjes kreeg ik het zo brennen. Het zo brennen? Weet je waar ik het zo brennen van kreeg? Van al die flessen sherry die ik ga moeten drinken om die bittere teleurstelling voor te speulen. En weet je wat ik van die 2 keer weg naar de glasbak ben moeten komen. En dat ik ook 2... En wie deel 2 van de Madammekoer on Tour 2020. In deel 3, met onder meer buterreed naar verkousen, moet alles weer kook en ei weren. Als dat mag het lukken. Ik had zo'n vloek. Madame Jeu, maak ik klaar wat leuke oren. Begin nu wel vast, dochter in vast. Madame Koer. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Stienstra Wonen en Rabobank.